op de Binti March de gratis activiteiten voor de held over het hele eiland. We hebben vandaag over het hele eiland de activiteiten gehad. Dus de verschillende locaties. Met als main venue Casa di Cultura. Maar van morgen vroeg met hiking vroeg, yoga, zumba. Tot en met de workshops in Casa di Cultura. Het is nu net 4 uur geweest. Dus de stands worden afgebouwd, omdat om 7 uur is straks het gratis entertainment voor iedereen. Wat allemaal hadden jullie hier van health tot eten en drinken? We hadden van health de health checks, dus bloeddruk, glucose, suiker, de chiropractor, de borstonderzoek, yoga meditation, maar ook gezond eten van de coconuts, de juice, de kombucha, de pokeballs, de smoothies, de informatiestands waar mensen gratis informatie kregen van alle foundations, was bij Casa di Cultura hier vandaag de hele dag. Hadden jullie een soort amount van mensen die konden test doen? Nou, niet een amount, maar het was gewoon op vrije inloop, dus geen reserveringen, geen subscription, maar gewoon inloop. En ja, bijvoorbeeld bij borstonderzoek zijn nu nog de wachtlijsten aan het afronden om iedereen te helpen. Gaat jullie meer van deze helddagen doen of gaan jullie wachten tot wanneer het is een dag, internationale helddag, om dit alweer te doen? Ja, wij willen dit specifieke event elk jaar doen. Maar gedurende het jaar gaan we met onehealthyyou.aruba.com meer kleinere activiteiten organiseren met foundations om gezondheid voor iedereen te promoten. Op een nogmaals leuke manier, fun en voor een deel ook gratis. Bij het einde hebben jullie mensen om te bedanken om dit in elkaar in te zetten? Ja, uiteindelijk alle sponsors. Dat zijn er te veel om op te noemen, dus dat doe ik niet, want anders vergeet ik misschien iemand. Maar de vele sponsors, de locaties, Casa di Cultura, Seda Aruba, Movimento Tabida. Ja, daar zijn we dankbaar voor alle hulp en support daarin. Ibiza ook. En ja, we hopen op nog meer samenwerkingen om dit vaker te kunnen doen.